Dus, ik ga in het volgende stuk van de les, ga ik proberen uit te leggen, ga ik proberen te bewijzen, beter gezegd, wat de afgeleide is van sinus, cosinus en tangent. Nu, ik ga u meteen zeggen, ik heb u die al gegeven. Ja, in de praktijk gebruik, maar ik kan het nu ernstig aantonen. Dus de afgeleide van sinus x, ja, dat zal de cosinus van x zijn. Ja. De afgeleide van cosinus van x zal min sinus van x zijn. En als we die hebben, dan is de tangent van x afgeleid, zal 1 gedeeld door de cosinus kwadraat van x zijn. Voor degenen onder u die zich afvragen waarom dat zo is, wie heeft beslist dat die dingen zo zijn? Ik weet het niet. Ik weet het niet. Het werkt zo, het werkt goed, dat hangt goed aan elkaar. Maar waarom de wiskunde is zoals dat is een van de grote mysteries. Waar we nog geen idee van hebben hoe dat we de vraag ook maar moeten stellen, laat staan beantwoorden. Nu, goed, ik ga dat eens proberen te bewijzen. Dus het bewijs daarvoor. Bewijs 1, namelijk dat de afgeleide van de sinus van x dat gelijk is aan de cosinus. Nu, oké, dus we nemen een... wat hebben we daarvoor nodig? We hebben daarvoor, neem de functie... dus we hebben dat altijd gedaan tot nu toe. Dus neem de functie f van x gelijk aan sinus van x. We weten hoe dat die eruit ziet. Hoe gaan we daar de afgeleide van vinden? Wel, zoals... Misschien ben je al terug een beetje vergeten. We kiezen een willekeurig punt A in het domein van f, dus van sinus x. Dus het domein is de reële getallen, dus dat is gemakkelijk. En we zoeken dus de afgeleide in dat punt A. Dus je ziet dat dat heel snel wendt, werken met afgeleide functies. Maar de basisdefinitie gaat dus nog altijd over de afgeleide in een punt. Ja. Dan is per definitie f-accent van A. En dan moet ik mijn limietdefinitie opschrijven. Here we go. Hopelijk weet je het nog, dat is de limiet. Voor x gaande naar A. Limiet van f van x. Ik hoop dat u het nog weet. Als u het niet meer weet, moet je het eens opnieuw bekijken. Min f van a op x min a. Dus, we schrijven onze functie op. Zoals altijd. J'espère que vous avez des souvenirs à mes cours en ligne de faire ça. Van sinus x min sinus a gedeeld door x min a. Alright, ladies and gentlemen. In al mijn andere bewijzen van limieten gingen we nu proberen via trucjes om dat te factoriseren. Ja? Want als we dat invullen, dan krijgen we natuurlijk weer 0 gedeeld door 0. Dat is fait pour. En dan had ik zo trucjes, ik kon dat dan opnieuw schrijven. En de bedoeling was van dat dan te factoriseren en dan zaken te versimpelen. Ja, welk trucje om te factoriseren kennen we bij het verschil van twee sinussen? Je vous écoute. Qui a une idée? On pourrait pas multiplier par un. Een verschil van twee sinussen. En we moeten dat factoriseren. Oei, oei, oei. Meneer, kunnen we niet de Simpson-formule gebruiken? Natuurlijk, ja. Ik heb u dat erin gedrild. Formules van Simpson dient om sommen te factoriseren. En dit is dus het moment waar dat die dus nodig zijn. Hè?
Dus dat is de limiet voor x gaat naar a. Oei, hoe ging dat weer? De formules van Simpson. Een verschil van 2 sinussen. Oh my god. Laat ik even opwarmen door eerst de breukstreep te trekken en dan de x min a te zetten. Oké, een formule van Simpson. Dat begint altijd als een product van twee dingen. Het begint met een 2. Ja. 2 sinussen, dus ik heb een sinus. En ik ga straks een cosinus hebben. Oké. En wat staat er hierin? Quelqu'un pourrait oserait essayer de le dire? Pas de Silence sinus. De sinus. Attends, 2 fois sinus x moins a. min, Non. x min, X min a. x min Oh. a. En heel dat verschil gedeeld door Oké. 2. Lekker. En wat krijgen we dan? De cosinus van x plus a gedeeld door 2. Bon, est-ce que ça nous avance? Là, on a un Well, produit nul. On a un produit nul. ja, een produit. Ja, als ik hier x naar a laat gaan, dan wordt x min a 0. Sinus van 0 is 0. Dus dat is nog altijd 0 gedeeld door 0. Ja. Kan ik hier iets vereenvoudigen? Nee, nog altijd niet. On pourrait pas multiplier le cos en haut et en bas. Il va réapparaître en bas de toute façon, donc non, ça ne nous avancera pas. Ik ga u één stapje zetten dat je misschien niet aan zult denken. Wat dan misschien wel opvalt, is dat er meer structuur op steekt dan dat je denkt. Ja, dus het ziet er nogal rommelig uit. Ja, maar er zit een structuur op. Ja, ik heb x min a onderaan. Bovenaan heb ik sinus van x min a gedeeld door 2. Maal cosinus van x plus a gedeeld door 2. En nu valt het u misschien op dat er toch dingen zijn die terugkomen in die formule. Dat niet zomaar dat argument van die sinussen en die cosinussen, dat is niet zomaar chaos, dat is niet zomaar rommel. Ja? Oh, wat is er gebeurd? Ik ben uit mijn share screen gegaan. Dus dat is niet zomaar rommel. Ik zie wat u niet ziet, ik zie dat... ik zoek een goede kleur. Ik zie dat hier x... Nee. Dat was het. Ik zie dat hier x min a op 2 staat. En ik zie dat ik hier al x min a heb. En ik heb dus een 2 die hier staat, die ik eigenlijk naar beneden kan brengen. Nu, het trucje dat je eens moet over nadenken, is dat een 2 in de teller wordt een gedeeld door 2 in de noemer. Daar moet je eens over nadenken. Hé, ja, dat klopt. Terwijl ik zit te kleuren, denk daar eens over na. Of je dat zou kunnen uitleggen, hoe dat komt. En dat is natuurlijk logisch. Ja? Het klopt. Delen door een breuk is vermenigvuldigen met het omgekeerde van een breuk. Dus als ik die 2 terug naar boven breng, dan staat die terug op de plaats waar ze vertrokken is. Omgekeerd, ik kan ook de teller en de noemer van links naar rechts. Ik kan met de teller en de noemer met 1/2 vermenigvuldigen, dan blijft die breuk hetzelfde. En dat zorgt ervoor dat de 2 bovenaan verdwijnt en onderaan verschijnt. Ahmed? Meneer, is er een maal tussen de parenthèse en de sinus? Bijvoorbeeld de sinus van x. Er is een maal tussen de x en de sinus. Absoluut niet. Hè? Absoluut niet. Dit is een functie die we zo opschrijven. Hè? Dit is een functie die we opschrijven. Hè? Sinus. En dat is dan het argument van de sinus. Dat is wat je daarin steekt. Hè? Dus eigenlijk zijn we dit aan het doen. En dat kan je niet vereenvoudigen op deze manier. Want dan zou dat dus gelijk zijn aan sinus van niks.
that makes no sense. Oké. This makes no sense. De verleiding is groot, ja, de verleiding is groot. Maar dat is puur een artefact van de... dat is puur een artefact van de notatie dat je die neiging hebt. Ja. Je mag dat niet vereenvoudigen. Dat is jammer, want dan zouden we meteen een stuk een heel eenvoudige worden. Oké. Dus ik moet u lastigvallen met een tussenresultaat. Om dit te kunnen vereenvoudigen, om dit eenvoudiger te kunnen zetten, ga ik een hulpstelling moeten bewijzen. Je dois vous démontrer un résultat auxiliaire. Ja. Dus een hulpstelling. Nee. Oké. Wat ga ik u bewijzen? Wat ga ik u bewijzen? Ja. Ik ga u zeggen dat voor alle x in de reële getallen bon, dat moet ik eigenlijk niet zeggen. Ik kan in ieder geval zeggen dat de limiet voor x gaande naar 0 van sinus x gedeeld door x is gelijk aan 1. Wat? Ja. Absoluut. Dit is zo. Dus ik keer even terug naar mijn limieten. Hè, om die limiet van daarnet voor de afgeleide te vinden, hè, moet ik dus mijn limieten gebruiken. Dit is een resultaat dat ik toen met limieten niet heb bewezen, omdat we nog geen goniometrie gezien hadden. En dus omgekeerd in goniometrie heb ik u ook niet lastiggevallen met de limieten van de sinus en de cosinus. Nu, die zijn niet zo moeilijk. Hè? De sinus en de cosinus, dat zijn van die golven die op en neer gaan, heen en weer. Die hebben geen asymptoten. Hè? Dus ik heb u daar toen met limieten niet lastiggevallen. De onderbreking met corona en weet ik wat allemaal heeft er ook voor gezorgd dat ik dat toen niet heb gezien. Maar dat kon wachten. Maar nu heb ik het nodig. Ja? Dit is een eigenschap van limieten van sinussen die niet evident is. Wat betekent dit? Wat betekent dit? Dus als je sinus x gedeeld door x, als je dicht naar de 0 gaat, dan krijg je 1. Je moet, ja. Ik had eigenlijk kunnen GeoGebra opstarten om u dat te laten zien. Ik moet er eens aan denken, dat zal ik dan voor de volgende keer eens doen, dat ik dat voorbereid. Dat ik laat zien op GeoGebra hoe die functie eruit ziet dicht bij 0. Ja, maar hoe dan ook, dit is een hele belangrijke limiet, omdat die ons in staat stelt om combinaties te maken van een goniometrische functie en een gewone x die niet in de sinus staat. En daar zit toch een verband tussen. Ja, dat is heel erg sterk. Hoe ga ik dat bewijzen? Ja, hoe ga ik dat bewijzen? Meneer? Ja? In afgeleiden, we kunnen ook de formule van Pythagoras gebruiken. Sinus carré x, cos carré x is Ja, gelijk aan 1. dat is altijd waar. Hè? Dat is altijd waar, Oké. die driehoeksregel. In een afgeleide zal dat altijd ook werken. Hè? Ik ben aan het denken wat dat je daarvan kan maken. Ja, natuurlijk kan je dat altijd gebruiken. Er is geen enkele reden om dat niet te kunnen gebruiken. Okay. Om dat te bewijzen ga ik eigenlijk even een tekening moeten maken. Ja? Het is altijd interessant dat ik de tekening samen maak met u, dan dat ik ze gewoon laat zien. Ik zal op de Moodle dan achteraf apart een gedrukt exemplaar zetten, hè, dus dat je zeker dat kan nakijken met een leesbaar iets. Maar ik vind het ook belangrijk om mijn constructie samen met jullie te doen. Dus wat gaat het over? Hop.
Ik werk met een hoek, dus ik ga een constructie hebben. Op deze manier. Ik maak een goniometrische cirkel. Oké, goniometrische cirkel. Nu, dat gaat niet lukken. Dat gaat niet lukken, want dus, voilà, ik moet zo stoppen. En dat is niet wat ik nodig heb. Ik ga dat dus met de hand moeten doen. Dus ik heb een goniometrische cirkel. Oké, dit is een vreselijke goniometrische cirkel. Tweede poging, goniometrische cirkel. Nog erger. Laatste poging. Bon, dit moet het dan doen. En ik ga dus ook met mijn hoek werken. Oké, ik heb een hoek. Oké. En dit is mijn hoek X. Ja, dit is dus mijn hoekje. Dit is mijn hoekje X. Ik sta op lengte 1 en ik sta hier in de oorsprong sta ik op 0. Okay. Nu ga ik in de goniometrische cirkel eens een paar dingen tekenen. Ik ga een aantal dingen tekenen in de goniometrische cirkel. Bijvoorbeeld een rechte lijn. Dit hier. Dit hier. Ja. Wat is dat? Welke lengte heeft dat in een goniometrische cirkel? Je vous écoute. Sinus van x. Dit is sinus van x. Oké. Ik kan ook dit tekenen. Ik kan in een verticale rechte omhoog doen. Ik ga dat toch in het zwart doen. En ik kan dan van deze hoek, ja, wat kan ik daarvan maken? Ja, allee, op. Ja. Wat is dan dit? Dit is de sinus. Wat is dit van die hoek? Persoon? De tangent. Natuurlijk, dit is de tangent. En dan, klap op de vuurpijl. Nog een andere kleur. Deze lengte hier. Die boog. La longueur de cet arc. Qu'est-ce que c'est? La longueur de l'arc ici. Je ne sais pas si vous voyez encore, mais qu'est-ce que c'est? Ça correspond à quoi? En numérique. La longueur de cet arc. Là, qu'est-ce que c'est? Radian. C'est un radian, mais c'est quoi? Dat is cercle. C'est un arc de cercle, oui. pi maal x gedeeld op 180. Aha! Het is Ja, een dat secteur. x maal pi gedeeld door 180 graden. Donc en fait, ce n'est rien d'autre que justement x, la valeur de x en radian. En radian. Hein? Dus dit is gewoon x. Hein? Je vous rappelle que les radians, ça servait à quoi? Les radians, c'est quand j'ai un cercle. Les radians, ça fonctionnait comment? Les radians, ça fonctionnait que si j'ai un cercle. Et quand je mets donc un axe et j'en fais un cercle trigonométrique, ça veut dire que j'ai 1 et j'ai 1 et j'ai 1. La circonférence du cercle, la longueur de ce trait, la longueur de ce trait rond, hein, c'est justement exactement 2π. Donc 2π fois le rayon qui est 1. Donc la longueur de ceci, c'est 2π. Donc si je prends un arc,
hein, si je prends un arc, eh bien, la longueur de cet arc, la longueur de cet arc se donne. Ça, en fait, la longueur de ce trait, donc, c'est une mesure pour l'angle X en radians. Hein, et je donne l'angle X alors en donnant la longueur de ce trait, hein, de cet angle, enfin la longueur de ce que je découpe du cercle. Et donc 180 degrés, ça correspondait à 2π parce que c'était un cercle entier, c'était la longueur de ce trait. Pi sur 2 s'appelait pi sur 2, 90 degrés, ça devenait pi sur 2 parce que la longueur de ce trait, quand je pourrais le mesurer, est justement réellement pi sur 2. Donc, ça veut dire que la longueur est à peu près donc 1,57 et toute une série de chiffres. Vous savez que c'est irrationnel, hein, mais la longueur de ce trait, c'est 1,567. Alright. Dus dat is het trucje dat je moet onthouden. Ja? Ik heb sinus x, ik heb x en ik heb tangens x opeenvolgend. J'ai la succession de ces trois-là. Donc, qu'est-ce que je vois ici? Qu'est-ce que je vois ici? Ik zie hier dus dat sinus van x is kleiner dan x en dat is weer kleiner dan de tangens van x. Je ne sais pas si vous êtes d'accord. Est-ce que vous êtes d'accord quand je vous dis ça? C'est logique. Vous voyez visuellement que pour cette situation, le sinus, au moins, le sinus est plus petit que la tangente et le x est entre les deux. Maintenant, sachant que je vais mettre une condition supplémentaire, hein, pour x groter dan 0, hein, le dessin que je vous fais est très suggestif. X est plus grand que 0. X est plus grand que 0, c'est important. En x is dicht bij 0. Hein, donc je prends un angle qui est petit, parce que si je vais à 90 degrés, oh, ça c'est autre chose. Hein. Si c'est autre chose, qu'est-ce que c'est la tangente? Si c'est par exemple 180 degrés, ça ne fonctionne plus. Donc je prends un angle qui est petit, qui est proche de 0, hein, puisque de toute façon c'est pour ça qu'on va prendre la limite. Et donc on voit que la distance bleue est entre la distance rose et entre la distance orange. Est-ce que je vous ai convaincu que dans ces conditions-là, que j'ai démontré que c'est vrai que x se trouve entre sinus et tangente. Est-ce que vous êtes d'accord? Ça vous va? Ja. Ok. Ja. Maintenant, je regarde si je n'ai rien oublié. Regardez l'astuce que je vais faire maintenant. Regardez l'astuce que je vais faire maintenant. Ik ga de zaak omkeren. Je vais pas prendre sinus x, je vais invertir les trois. Qu'est-ce que je dois faire en conséquence? Est-ce que l'inégalité vaut toujours? Si je fais ça. Non, puisque là, on a la cotangente. Oui, si tu veux.
Et la tangente? Réfléchis ainsi. Als 2 is kleiner dan 3 is kleiner dan 4. On est bien d'accord. Alors, qu'est-ce que je dois faire avec un demi, un tiers? L'égalité, elle tient plus. Je dois invertir les inégalités. Parce que vu qu'on divise avec un plus grand nombre, Exact, exact. Donc, les inégalités restent quand je multiplie avec un nombre positif et elles s'inversent quand je multiplie avec un nombre négatif. Et elles s'inversent aussi quand je prends, comment dire, de omgekeerde, l'inverse en français, dus de omgekeerde nemen. Ok. Est-ce que je peux faire ça? Oui, je peux faire ça. C'est moi qui vous le dis. Nu, sinus van x is groter dan 0. Puisque, ja, want mijn x is groter dan 0. X est plus grand que 0. Donc le sinus est positif. Donc je peux multiplier à gauche, à droite. Hein, je peux multiplier à gauche, à droite l'inégalité avec sinus x. Donc j'ai sinus x sur sinus x. J'ai sinus x sur x. Et j'ai cosinus de x, puisque, voilà, je peux encore écrire que sinus x sur sinus x. Et je conserve les inégalités parce que sinus x est positif. Donc je multiplie. 2 est plus petit que 3 est plus petit que 4. Et donc si je multiplie par un nombre positif, 4, 6, 8, c'est clair que je conserve les inégalités. On est d'accord? yeah. Alors, je simplifie un peu. Sinus x, ça fait 1. Sinus x, ça s'enlève. Donc, ce qui reste, c'est cosinus de x. Qu'est-ce qu'il me reste à faire? Ik neem nu... Ja, je vais écrire parce que c'est illisible. Vous savez quoi? Je vais le réécrire. Je vais le réécrire sur une autre feuille parce que c'est trop moche. C'est trop moche. Dus onthoud wat ik hier heb staan. Ik ga het nog eens opschrijven. Wat heb ik staan? Ik heb dus 1. Ik heb 1. Groter dan sinus x gedeeld door x. En dat is groter dan de cosinus van x. Oké. Wat gebeurt er nu? We nemen nu de limiet voor x naar 0. Want dat is waar het om gaat natuurlijk. Hè? We hebben hier al sinus x gedeeld door x staan. En waar gaat het om? We hebben hier de limiet. We zoeken de limiet voor x gaande naar 0 van sinus x op x. Ja, dat zijn we aan het zoeken. Dus waar gaat een constante 1, naar waar gaat dat als ik de limiet neem? Wat krijg ik dan? La limite pour x en 0 de la constante 1, qu'est-ce que ça me donne? 1. Ah ben oui. Dat geeft mij gewoon 1. Daar verandert niks aan. En ik krijg hier de limiet voor x gaande naar 0 van sinus x op x. Oké. En dat is wat we zoeken natuurlijk. Hè. Die proberen we te bepalen. Daarvan gaan we zeggen dat die 1 is. Ja.
En hier staat dan de limiet voor x gaande naar 0 van cosinus x. Maar qu'est-ce que c'est? C'est combien la limite pour x allant de 0 de... Nul. Ben voilà. Nee, nee. Wat? Sorry, 1. En là. Ja? Dus dit is effectief 1 in de limiet. Ja? Nu ga ik hier het sandwich-principe gebruiken. Enfin, dat is eigenlijk een theorem, het sandwich-theorema. Ik ga je dat niet verder uitleggen. Ja, maar wat is het sandwich-theorema? Als ik twee dingen heb en die gaan allebei naar waarde 1 en ik heb iets dat daartussen zit, welke waarde gaat dat ding daartussen dan krijgen? De waarde. Ah ja, hein? C'est pour ça un sandwich. Hein? Je prends les deux morceaux d'un pain, je mets quelque chose entre les deux, bim, je les mets ensemble, eh ben, j'ai un seul sandwich. Hein? Est-ce que c'est clair pour vous si les bornes entre lesquelles se trouve cette limite vont tous les deux vers 1? Eh bien, le truc qui se trouve entre les deux, il se fait écraser, il fait sandwicher, comme on dit. Hein? Il fait écraser entre le 1 et le 1. Dus, wat ga ik opschrijven? Dus wat ga ik zeggen? De limiet voor x gaande naar 0. De limiet voor x gaande naar 0 van sinus van x op x is 1. En dat is wat ik moest bewijzen. Bon, pour être très précis, je devrais het squeeze-theorema. Ja, zo kan je dat ook noemen. Ik heb altijd geleerd dat het in het Nederlands het sandwich-theorema was. Maar ja, misschien dat tegenwoordig dat men dat het squeeze-theorema noemt. Hè. Dat is eigenlijk dat is zeker zo'n Nederlandse uitdrukking. Squeezie is niet een YouTuber. Waarschijnlijk, hè. To squeeze is een... to squeeze is persen. Hein. C'est presser, si tu me... C'est écraser quelque chose. Par exemple, presser un orange, hein, on va dire en anglais to squeeze an orange. Hein. Ok. Et donc, en fait, c'est vraiment écraser quelque chose pour que ben voilà, pour le... et aussi quand tu dis quand se faufiler entre un chat qui passe à travers une toute petite ouverture, hein, a cat squeezes itself through the hole. Hein, c'est aussi un verbe. Hein, donc, to squeeze through. Hein, donc, il se force à travers un petit espace. Hein, to squeeze in, to squeeze through. Donc, ça veut dire se presser. Et donc, voilà, het squeeze-theorem. En waarschijnlijk ja, is er iets ergens met die een YouTuber, is daar misschien ooit iets mee gebeurd of vind je dan een leuke naam? Hè? Dus ik ben Squeeze, hè? Voilà, non d'artiest. Hè? In het Nederlands werkt dat zo goed niet. Hè? Ik noem mijzelf Pers. Ça marche. Voilà. En anglais, les choses sonnent toujours un peu plus frimeur que dans les autres langues. Goed, maar dus in mijn tijd noemen we dat dus nog het sandwich-theorema. Dit zal het squeeze-theorema lijkt mij een zeer geschikte naam voor het... voor dingen te hebben. Maar dus in ieder geval, hè, dus we hebben ons resultaat. Dus de limiet voor x gaande naar 0 van sinus x op x is inderdaad 1. Est-ce qu'il y a des questions sur la démonstration? C'est un peu théorique, c'est une trouvaille, c'est une astuce. Niet voor me. Dus onthoud dat moet je onthouden voor de rest van uw leven. Ja? Si jamais vous faites un examen d'entrée dans un futur temps, c'est un résultat qui revient très régulièrement. Examen d'entrée école d'ingénieur, Polytech. Par exemple. Ah, ok. Meneer, maar je comprends pas. Ça pourrait venir dans quel cadre? Dans le cadre d'une question comme ça où il nous demande de prouver ce résultat-là? Il faut savoir l'utiliser. Il faut savoir ce que c'est. Hein. Il faut tenir ting, il faut faire tilt. Ah ben oui, on connaît ce résultat. Hein. Quand il s'agit de calculer des asymptotes, par exemple, d'une fonction plutôt compliquée, qui a un mélange entre x et trigonaux, et donc voilà, tu as ce résultat-là. Maintenant, je vais vous apprendre plus tard des outils plus performants qui vous permettent de calculer sans faire la démonstration cette limite. D'accord? Donc, même si vous ne la connaissez plus
la démonstration par cœur, mais il faut avoir l'œil ouvert pour cette forme, sinus x sur x, que c'est quelque chose qui est simple, hein, que vous savez tout de suite calculer que c'est 1. Ça, il faut savoir. Wat waren wij aan het doen? J'étais ici en train de démontrer la dérivée du sinus. Et j'étais dans mon truc de limite. Goed. Peut-être je vais aussi là remettre ça sur un écran. Wat waren wij aan het doen? We waren de limiet aan het berekenen. Hè? We waren de limiet aan het berekenen. Voor x gaande naar a. En dan hadden we dus ons trucje, waar we dus eigenlijk de zaak, die theoretische limiet al kunnen opschrijven, totdat we waren uitgekomen bij de sinus van a plus x gedeeld door 2 maal de cosinus van a plus x gedeeld door 2. Alors, j'ai fait une erreur. Hein. J'ai fait une erreur. Bim. Oh. A min x. En ik had dan dat gedeeld door a min x gedeeld door 2. Oké. Nu. Wat ga ik nu zeggen? De limiet voor x gaande naar a van de sinus van a min x gedeeld door 2 gedeeld door a min x gedeeld door 2. Wel, hier ga ik dus mijn trucje gebruiken en ik ga nu zeggen van ik heb zodat iets berekend van die limieten en ik ga a min x gedeeld door 2, ik ga dat, omdat ik ga dat t noemen. Ja, dit is t. En dan wordt dit de limiet van sinus van t gedeeld door t. En t gaat naar, ça, réfléchissez, qu'est-ce que t devient? Si x va vers a, que va devenir t? Comment est-ce que je traduis cette limite? Oui, mais qu'est-ce que vous demandez là, monsieur? C'est bizarre. T va pas aller vers 0. Als x naar a gaat, dat betekent dat x zo goed de waarde a krijgt, dan gaat a min x op 2, wat gaat dat worden? X wordt a, dat gaat dan naar a min a gedeeld door 2. En dat wordt dus 0. En dus mijn t gaat naar 0. Oké. En wat is dat? C'est combien? Eén. Dat is 1. Meneer, ik heb Dus een vraag. dit stuk gaat naar 1. En we zijn er bijna. Ahmed, je had een vraag? Ja. Nee, het was voor de cosinus. Maar vous allez continuer, donc. De cosinus ga ik zo meteen zeggen. De cosinus ga ik zo meteen zeggen. Dit is dan de limiet voor x gaande naar a van de cosinus van a plus x gedeeld door 2. Nu, dit is een veel eenvoudigere limiet. Ja, dus als x a wordt, dan krijg ik hier gewoon de cosinus van a plus a gedeeld door 2. A plus a is 2a gedeeld door 2. Dat is de cosinus van a. Tja. En dat is dus... Dat komt dus heel gemakkelijk uit. We zijn er. Ja, dus voor een willekeurig punt in het domein van de sinus is de afgeleide in dat punt is gelijk aan de cosinus. Tada! Applaus, rejoicement, c'est la fête partout. Est-ce qu'il y a des questions sur la démonstration en 2 étapes?
plus ou moins. On va dire, Nee, niet monsieur, c'est worden. clair. C'est clair, mais c'est Plus ou juste. moins. Non, on va dire, le fond, je le comprends. Mais comme je vais reprendre votre exemple de l'oignon, c'est la même chose. En fait, pour atteindre la récompense qui se trouve au milieu, on est obligé d'éplucher. Oui, mais ça, c'est toujours. La métaphore vaut toutes les mathématiques. Mais ici, je ne fais pas d'épluchement, mais je vais en plusieurs étapes. Hein. Donc, je réécris mon limite jusqu'à ce que je trouve une partie de la limite que je sais calculer. Alors là, je simplifie. Zim. Et alors, tout d'un coup, ce qui reste, ça se calcule, effectivement. Autre remarque? Autre question? Ça vous va? C'est un peu théorique. Hein. Je vais mettre sur le Moodle, je vais mettre un document qui reprend sa démonstration, écrit avec un joli dessin et tout ça, tout ça, tout ça. Mais donc, je trouve que c'est important que vous voyez le développement. Hein. Je veux dire, c'est plus facile d'accès. Pas de questions? Personnellement, non. Oké. Nu, wat met cosinus x? Ik zou dat als een oefening voor thuis kunnen laten. Hein. Bon, ici, maar ik ga dat toch even kort uitleggen. Hein. Dus, opnieuw, hein, we kiezen een willekeurige a in het domein van cosinus van x. Oké, dan is f-accent van a de limiet voor x gaat naar a van cosinus van x min cosinus van a gedeeld door x min a. En net als daarnet, we gaan de regel van Simpson gebruiken, het verschil van twee cosinussen. Qui sait encore ce que c'était? Voilà, Van Simpson. Ja, formule van Simpson, het verschil van twee cosinussen. Qui peut m'aider? J'ai oublié soudainement. Het gaat het min sinus x. Ja, maar tussenstapje nu. Tussenstapje nu. In detail, wat moet ik nu schrijven? Étape intermédiaire. Het is niet min 2 maal Min 2, ja, maal. Cosinus. Vous pensez? Aïe, aïe. Nee, de formules van Simpson. Et vous aviez travaillé. Ah, les formules de Simpson. Mein Gott, mein Gott. Meneer, het is niet de cosinus. Attendez, le limite de cosinus, je vous dis ça tout de suite. Non, niet de limiet. Simpson, Simpson. Simpson? Ja, Meneer, verschil van twee moins 2 cosinussen. sinus. Moins 2 sinus P plus Q sur 2 fois sinus P moins Q sur 2. min 2 maal 2. Ja, Min ja, 2 maal de sinus van... ja. De som en het verschil. Ja. Ibrahim heeft het net gezegd. Ja. Dus ik heb, dat was min 2 maal het product van de twee sinussen. Ja, op deze manier. Wat zien we? Ja, nu heb je het trucje door. Ja. Je hebt het trucje door. Wat gaan we doen? We gaan ten eerste die twee naar beneden brengen. Scritch, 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 scritch. En dan heb ik mijn sinus x min a op sinus x min a gedeeld door 2. Dat gaat gewoon, dat weten we nu. Hè, dat is nu een limiet. In de limiet wordt dat gewoon 1. Ja. Dus wat blijft er staan? De limiet voor x gaat naar a. Van min sinus van x plus a gedeeld door 2. En dat minteken dat staat daar een beetje vreemd, maar dat zorgt ervoor dat ik inderdaad min de sinus van a plus a gedeeld door 2 krijg
a plus a gedeeld door 2. En dat is min sinus van 2a gedeeld door 2. Min sinus van a. En dus hier zie je dus inderdaad, dus dat minteken is heel belangrijk. Dat komt van die formules van Simpson, ja, die hier dus hun resultaat geven. En dus de afgeleide, in het algemeen kunnen we zeggen dat de afgeleide van cosinus x, cosinus van x afgeleid is gelijk aan min sinus van x. Oké? Y a-t-il des questions? C'est identique la même chose que tantôt, hein, mais là vous avez toutes les astuces qui sont déjà préparées. Pas de questions? Non. Wat blijft er dan nog over? We hebben dan nog de tangens. Ja. Alors. Ga ik hier mijn limietdefinitie gebruiken? Nee, dat ga ik niet doen. Ik ga veel efficiënter zijn. Ik ben die limieten beu, dat is moeilijk. Ik ga gewoon zeggen dat de afgeleide van tangens x de afgeleide is van sinus van x op cosinus van x. En ik ga mijn formule gebruiken voor mijn breuk. Zo simpel is dat. Zo simpel is dat. Ik maak daarvan cosinus kwadraat x. Wat staat er bovenaan? Cosinus x maal sinus van x afgeleid min sinus van x maal cosinus van x afgeleid. Hoppa! En daarvan hebben we nu net de formules bewezen. Dit is cosinus x. Ja. Dit is sinus van x. Meneer, het is min sinus. Sorry, heel goed gezien. Oela, jullie zijn scherp. Dus wat blijft er eigenlijk staan? Cosinus maal cosinus is cosinus kwadraat van x. Sinus van x maal sinus van x is sinus kwadraat van x. Min en min is plus. Gedeeld door cosinus kwadraat x. Ibrahim, de teller, wat is dat? De teller. De teller, ja. Wat doe je daarmee? Daarmee. Het is, we kunnen sinus x, sinus carré x. De teller, wat is dat? Zeg eens, wat is dat de teller in deze breuk? Au-dessus, de dénominateur. Le dénominateur, c'est cos carré x. Et donc, on peut supprimer cos carré en haut, cos carré en bas. Ibrahim, foei! Oui. Foei! 2 cos carré van x sinus Enfin, mais bande de nouilles! Simple question, simple question. Ah, si, j'ai tout oublié en trigonométrie, je dois me rappeler. Non, mais de teller, wat is dat? Dat is dit. Ça, c'est le au-dessus. Ah, dat is de Hein? de formule. Ibrahim, wat is de teller van deze breuk? Cos Zeg carré het mij. x plus sinus carré x. Ja, en wat is de noemer van deze breuk, Ibrahim? Cos carré x. Ja, nu kijk naar de teller. Ja. Je hebt daar net een vraag gesteld. C'est combien de teller? 1. Voilà. Ja. Dus kan ik die regel nog altijd, is nog altijd geldig? Dat is gewoon cosinus kwadraat x plus sinus kwadraat x is gewoon 1 gedeeld door cosinus kwadraat x. Voilà. En zo heb ik dus mijn afgeleide berekend met mijn afgeleide van mijn sinus en mijn cosinus. Uitstekende oefening voor thuis. UOVT, uitstekende oefening voor thuis. Pour essayer chez vous, si vous avez compris, vous allez me déterminer. Il y a 3 formules que vous ne devez plus connaître. La contingente, cos sur x. Mais mon père, il a appris ça à l'école. Et donc, lui, il devait connaître sa dérivée de cotangente. Il devait connaître la dérivée de la sécante.
Hein. La séquente, c'était 1 sur cosinus. Nous, on n'utilise plus jamais ça, hein, je veux dire, voilà. Mais pour l'exercice, la dérivée de 1 sur cos x, et il y avait aussi la coséquente. Juste par intérêt historique, ça existe. Donc, c'est la dérivée de 1 sur sinus x. 3 petits exercices que vous pouvez faire aussi pour voir si vous voyez les dérivées des formules trigonométriques. Voilà, y a-t-il des questions? Vous avez profité du soleil cet après-midi? Oui. Ah ben, vous avez raison. Jongens en meisjes, dat was het voor vandaag. Ik zie u graag woensdag terug. 11 uur, sauf si vous avez des objections particulières pour cette semaine, pour ce cours. Portez-vous bien. Portez-vous bien. J'espère que... Ja, Ahmed? Hebt u onze tekeningen gezien? Ja, ik heb ze gezien. En, ik heb ze op een lijstje gezet. En wat moet ik daar nu nog mee doen? Ik heb dat gevraagd aan jullie en aan de vierdejaars. En ik ga de vierdejaars, zijn er een paar die het nog moeten afgeven, die geprobeerd hebben van het niet af te geven. En ik ga die aan hun oortje trekken. En daarom dat ik de oplossingen nog niet heb opgestuurd. Want ik wil die mensen eerst even zeggen van hey, je hebt je oefening nog niet gemaakt. En voordat ik de oplossingen ga verdelen. Oké. Mohamed, je hebt me die opgestuurd, maar die waren niet goed. Je hebt me toen gevraagd van, ik snap het niet. Kan je mij, ik weet niet meer, heb je mij een nieuwe versie opgestuurd of niet? Want ik heb die niet gevonden. Est-ce que c'est moi qui ai perdu ou est-ce que tu les as pas encore envoyés, une nouvelle version? Ah, ok. Oh, voilà, ce serait bien que tu essayes si c'est pas trop d'effort, hein. Parce que je pense que vous avez tout le monde ici a envoyé et a répondu. Il y a juste une nouvelle version là, Mohamed, pour voir si tu as compris. Et voilà, mais je cours encore après les 4 heures qui ont eu la même mission. Il y en a quelques-uns qui sont cachés sous des pierres et derrière des arbres. Ils font semblant de ne pas me voir. Et donc voilà, ça traîne un peu. Mais sinon, vous avez, voilà, ça a l'air tout à fait correct. Hein, ça a l'air tout à fait correct ce que vous avez fait. Voilà. J'ai fait la liste de tout le monde qui a rendu. Je vérifie si je ne dis pas de bêtises. Mais non. Non, vous avez tous rendu votre truc. Voilà. Ok. Donc, voilà, je vais encore je vais encore redynamiser les 4 heures. Et puis, sinon, je vous donne ça mercredi au plus tard. Voilà, voilà. Donc, c'était tout à fait en ordre. En particulier, celui de Ariadna était fort développé, fort détaillé avec plein de lignes. Donc, je suis content. Voilà. Bon après-midi et portez-vous bien. Un mercredi, s'il y a quelque chose si je peux vous aider avec quelque chose, n'hésitez pas à me contacter. Sinon, faites quelques exercices sur les dérivés, hein, sur des enchaînements, parce que c'est quand même quelque chose qui va revenir tout le temps dans les cours qui viennent. Bonne fin de journée et à mercredi.